De vluchtelingen in Ruiverhuizen, het verblijf hier waarschijnlijk anders voorgesteld. In de loop van de avond werd bekend dat zo'n 30 vluchtelingen te maken kregen met een uitbraak van schurft. Ja, er is inmiddels iets meer duidelijkheid met betrekking tot de besmetting. Er zijn in totaal 170 personen aanwezig in de sporthal. 122 mensen uit Syrië en 48 personen uit Eritrea. De vermoedelijke besmetting heeft plaatsgevonden bij de mensen uit Eritrea. En in totaal 30 personen, dus niet alle 48 personen zijn besmet. Alle 48 personen worden wel preventief behandeld middels medicatie. We wisten dat er 2, met name Eritreërs waren, die schurft hadden in Zwalmen. En bij aankomst van de groep hier en bij de screening bleek eigenlijk dat het er 9 waren die de ziekte hadden opgelopen. En we hebben inmiddels vastgesteld dat het om de niet-virale variant gaat. Dat we zeggen, die ziekte is alleen maar besmettelijk als ze heel intensief lichamelijk contact van huid tot huid met iemand heeft. Of als ze de jas aantrekt van iemand die dat heeft. Maar die 9 mensen hebben dat wel. Het zijn er meer als we wisten en dachten. En we hebben uit voorzorg ook de groep die eromheen is. Dus we hebben in totaal 48 Eritreërs, dus de rest van de groep hebben ook preventief behandeld. En we hebben nog een aantal andere maatregelen genomen om gewoon verdere uitbraak te voorkomen. Wat gaat er verder nog gebeuren? Is er verder nog handelen nodig van een kant? Nou, we hebben nu de zaak onder controle. De groep Eritreërs hebben we in een aparte hal gezeten. We hadden een recreatieruimte en een slaapruimte. Dat hebben we nu een beetje moeten loslaten. De Eritreërs zijn nu in de recreatieruimte, dat de groep ook apart zit. Zodat er ook wat dat betreft geen onrust zou kunnen ontstaan. Het is nogmaals een niet-virale variant van schurft. Dus mensen die gewoon als vrijwilliger die komen helpen, die hoeven niet bang te zijn dat ze kans lopen om die ziekte op te lopen. Als we gewoon een normale hygiënemaatregelen in acht nemen wat we doen, dan komt het allemaal goed. Je kunt je voorstellen dat mensen zich daar misschien zorgen om maken, hoe ze dit nu allemaal horen. Ja, daarom vind ik het ook heel belangrijk om goed woord te staan. Nog te zeggen, als je een jas aan zou doen van iemand die schurft heeft, als je 15 minuten lang van huid tot huid contact zou hebben, dan is er besmettingsgevaar. Maar dat is natuurlijk gewoon niet aan de orde als ze vrijwilliger is en helpt met activiteiten. Nogmaals, de groep waar het om gaat hebben we ook apart. Dus daar kunnen we ook goed op letten dat er ook alle voorzorgsmaatregelen in acht genomen worden. En er zijn nog daarna voor een hele grote groep Syriërs met heel veel kinderen. En die verheugen zich ontzettend als er activiteiten aangeboden werden. En er werden ook wel activiteiten aangeboden, heb ik begrepen. Hè? Ja, dat is hartverwarmend om te zien wie de gemeenschap zich hier opgeworpen heeft. We hebben meer dan 170 vrijwilligers die bereid zijn activiteiten te organiseren, mee te helpen. Ze kennen naar dierenrijtje, ze kennen naar VV Ruiver gaan kijken zondag. Er is een muziekles, er is een gebedsdienst in de moskee, in de kerk. Er werd sport en spel georganiseerd. En dat is eigenlijk geweldig. Die activiteiten kunnen dus gewoon doorgaan, omdat die mensen die last hebben van schurft, die zullen daar niet aan meedoen, denk ik. Nou, die mensen zijn ook niet besmettelijk, hè? Die zijn behandeld. Dus wat dat betreft blijft dat gewoon wat ik zeg net van alleen als men intensief contact heeft van huid tot huid, besteedt er gevaar. Dus voor gewoon activiteiten is er geen enkel gevaar.